Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht over een celstraf voor ondernemer met belastingsschuld. We hadden het gisteren in de Extra Journaal al aangekondigd. 15 ondernemers moesten zich gisteren voor de rechter verantwoorden wegens hoge belastingsschulden. Dan gaat het om het dragen van meer dan 100.000 gulden. En één van die ondernemers, een vrouw met de initialen IDG, een zakenvrouw, moet 2 maanden de gevangenis in omdat zij haar belastingsschuld nooit geregeld heeft. Ze heeft meerdere kansen gehad, zo legde de rechter uit, maar ze heeft niets eraan gedaan. En daarom krijgt ze nu, als ze weer thuis is, een bericht op een gegeven moment dat ze zich in de gevangenis moet melden voor een gevangenisstraf van 2 maanden. Ook was er een ondernemer bij de rechter, die had een belastingsschuld van 600.000 gulden. Hij gaf aan als directeur van de supermarkt dat hij niet zijn schulden zelf regelt, maar zijn accountant zou hem nooit op tijd hebben laten weten dat er zo'n grote schuld was ontstaan. Uiteindelijk heeft hij een voorwaardelijke gevangenisstraf gekregen van 3 maanden en moet hij binnen een bepaalde periode daadwerkelijk zijn zaken gaan regelen. Zo niet, dan kan hij alsnog ook opgeroepen worden om in de gevangenis een straf uit te zitten. Daarmee geeft het Openbaar Ministerie aan mensen, ondernemers in dit geval, die hun belasting niet betalen, hard aan te pakken. Alarmerende situatie bij ADC. Er is al lange tijd onrustig bij het Landslaboratorium en gisteren heeft de minister van Gezondheid, Milieu en Natuur, Javier Silvania, een ontmoeting gehad met de werknemers. Daarbij ging hij in op de financiële situatie en die noemt hij alarmerend. Volgens hem is er werk aan de winkel en is het onduidelijk hoe het zover heeft kunnen komen. Maar de analyse die is gemaakt wijst er onder andere op dat de huidige financiële situatie zorgwekkend is. De gecontroleerde jaarcijfers laten zien dat de inkomsten en uitgaven al geruime tijd niet in balans zijn. De verliezen oplopen en de schuldenlast toenemen. Het eigen vermogen van het bedrijf is negatief en de kasstroom belemmert het bedrijf om naar behoren te functioneren. Silvania als minister en aandeelhouder stelt dat de situatie alarmerend is. Alle seinen staan op rood en daarom moet er echt daadwerkelijk wat veranderen binnen het ADC, aldus Silvania. Kinderen worden geknipt. Deze week, donderdag, is het weer back to school. Gaan de kinderen weer terug naar de klasse en dat moet natuurlijk netjes. En gedurende 4 dagen, in de dagen voordat back to school weer begint, zijn heel veel kinderen op Curaçao gratis geknipt. En dat levert blije gezichten op. Er waren verschillende acties, onder meer van Ivo Positivo, die een mooie back to school actie heeft. Doet hij eigenlijk elk jaar. Maar ook de SDKK Barbershop. Mensen die vastzitten, gedetineerden, die ervoor gekozen hebben om als ze terugkeren in de maatschappij kapper te worden, dus die hebben al veel ervaring in de gevangenis opgedaan, die hebben nu kinderen geknipt om voorbereid te zijn voor het nieuwe schooljaar. Het is een andere insteek, het is niet wat mensen verwachten, maar het is een heel mooi initiatief die goed begeleid wordt en waarbij de kinderen uiteindelijk fris en goed geknipt de klasse in kunnen en de gedetineerden leren wat het is om een normale baan te hebben waarmee ze profijt kunnen hebben als ze weer uit de gevangenis komen. Eigenaren kraanwagens zijn boos op justitie. Er is ontevredenheid onder de chauffeurs van kraanwagens, want ze verlenen diensten aan de politie, maar ze worden al 3 maanden niet uitbetaald. Dat zeggen ze tenminste. U hoort het vaker, hè? Dan wordt een gestolen auto gevonden, dan belt de politie een kraanwagen, die komt het werk verrichten, maar er wordt niet betaald. Daarom waren ze gisteren verhaal gaan halen en ze vinden dat ze zo snel mogelijk betaald moeten worden, want ja, werken zonder betaald te krijgen, dat wordt heel lastig. Dan kunnen ook bedrijven zeg maar, hun werknemers niet meer betalen. En ze hebben aan het ministerie laten weten dat er snel iets moet gebeuren. MEO maakt inhaalslag. Dat is het ministerie van Economische Ontwikkeling. Die hebben laten weten dat ze een inhaalslag hebben gemaakt met het uitgeven van achterstallige horecavergunningen. In de afgelopen weken zijn er in totaal 580 aanvragen behandeld. Er zijn 429 vergunningen verleend. De rest is nog in behandeling.
Ofwel omdat er niet voldoende informatie is gegeven, ofwel omdat ze minder dan 3 weken geleden zijn ingediend. In ieder geval heeft de minister van Economische Ontwikkeling, Middelhoff, laten weten dat het ministerie werk maakt van het weghalen van achterstallige vergunningen, van oponthoud, om op die manier de ondernemers zo goed mogelijk van dienst te kunnen zijn. Waarschuwingen op Sint Maarten, oppassen voor muggen. Dat komt na het passeren van orkaan Erin. Die is Sint Maarten gepasseerd en er is heel veel regen gevallen. En nu zegt de overheid dat mensen moeten opletten dat ze zo effectief mogelijk omgaan met die wateroverstroom. Om niet te zorgen dat er dadelijk allemaal bakjes water in de tuin blijven liggen. Want daar kunnen de muggen weer in broeien. Het is belangrijk dat er alle overtollige water in lege emmers, autobanden en dergelijke weggehaald worden. Dat stelt de overheid. En minister-president Luc Mercerina wees erop dat Erin uiteindelijk geen significante schade heeft veroorzaakt. Maar hij benadrukte wel dat we waakzaam moeten blijven zijn op Sint Maarten. En ook nu wordt er alweer uitgekeken naar een mogelijke nieuwe orkaan. Sint Maarten kijkt uit naar de komst van een nieuwe orkaan die richting Sint Maarten gaat, maar het is nog lang niet duidelijk of deze, ik zeg orkaan, het is nog een tropische golf, schrik niet. Er is een tropische golf die nog ver van het Caribe af ligt, maar die wel in de gaten wordt gehouden. Mocht het zich verder ontwikkelen, dan wordt de bevolking weer opgeroepen. Brand op motor van jacht, dat gebeurde gisteren bij de jachtclub. Er was een melding binnengekomen, de politie en de brandweer gingen daar naartoe. En uiteindelijk bleek dat er een motor van een jacht in brand stond. Er werd geprobeerd om het vuur te blussen, maar toen de brandweer eenmaal kwam, is dat ook daadwerkelijk gebeurd. En dankzij het snelle optreden bleef de schade gelukkig beperkt op de boot. De politie doet verder onderzoek naar de oorzaak van de brand. Wij gaan even over naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribië, een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. Er wordt veel gesproken wereldwijd over het veranderende klimaat. En dan heb ik het niet over het weer, maar over de wijze waarop wordt omgegaan met mensen in Amerika. En dat zou ook negatieve gevolgen hebben voor mensen, onder meer vanuit de Cariben. Tenminste, dat is het verhaal. Gelukkig laat Sidney Biscio Justiana weten, hij is directeur van SSC, dat de Curaçaose studenten in Amerika weinig problemen ervaren met een veranderend klimaat tegen mensen uit onder meer de Cariben. Er is een deel naar de regio gestuurd en die hebben het op zich goed in Amerika. Hij waarschuwde wel dat Amerika duur is en dat sommige mensen met enorme studieschulden blijven zitten. Maar de komst naar Amerika is wat hem betreft nog steeds een goede keuze als het mogelijk is om daar te gaan studeren. En vooral voor mensen met sportprogramma's zijn er veel mogelijkheden. Aldus Justiana.
Overheid reageert op CARICOM-rapport. Er is een rapport verschenen over de verkiezingen op Curaçao op 21 maart van dit jaar. En op sociale media is er volgens de overheid veel aandacht besteed aan aanpassing van de regels. Die zo worden geadviseerd door CARICOM, de regels rond de campagnefinanciering. Maar de regering benadrukt dat verder de grote lijnen van de waarnemers over de verkiezingen positief zijn. De verkiezingen zijn correct verlopen, stemprocedures, telprocedures. Op die manier zijn ze soepel en correct verlopen en is de wil van het Curaçaose volk daadwerkelijk eerbiedigd, zo benadrukt de regering. Het is gebruikelijk dat er waarnemers zijn bij verkiezingen. De waarnemers van CARICOM komen uit verschillende landen in het Caribisch gebied en die hebben op heel veel verschillende punten gelet. En de overheid benadrukt dat over het algemeen de zaken goed geregeld zijn. Er zijn wel suggesties gedaan, onder meer over financiering van campagnes, dat oneerlijkheid en ongelijke situatie kan veroorzaken. En daar wordt nu naar gekeken. De ministerraad heeft het rapport in ontvangst genomen en zal het doorsturen naar de electorale raad. Dan gaan we naar Bonaire, want daar is een boodschap voor de nieuwe scholieren. Ook daar begint het nieuwe schooljaar. En het bestuurscollege op Bonaire is vorige week, u weet het, op 14 augustus weer compleet geworden. De nieuwe gedeputeerde Peter Silberi die wenste alle leerlingen, docenten en schoolpersoneel een succesvol en inspirerend schooljaar toe. Met doorzettingsvermogen en geduld gaan we samen op weg naar groei en ontwikkeling. Kijk naar de korte video. Op maandag 18 augustus begint het nieuwe schooljaar 2025-2026. Het bestuurscollege wenst daarom alle leerlingen veel succes en doorzettingsvermogen toe om hun doel te kunnen bereiken in hun toekomst. Tegelijkertijd wensen wij alle leraren en ander personeel veel geduld en toewijding toe om onze studenten te begeleiden. Ook hopen wij dat dit schooljaar veel beter wordt dan vorig jaar. Het bestuurscollege wenst daarom veel succes aan alle studenten en alle leraren toe. En dan nog voor een boodschap voor de mensen die mee willen doen aan de verkiezingen in Nederland. Eind oktober, 29 oktober, zijn er nieuwe parlementsverkiezingen. Dat is een gevolg van het feit dat de PVV zich uit het kabinet Schoof heeft getrokken. Daarvoor is er geen meerderheid meer voor het kabinet, is het demissionair en komen de verkiezingen. En mensen die 10 jaar of langer in Nederland hebben gewoond en nu bijvoorbeeld op Curaçao, Aruba of Sint Maarten wonen, kunnen daadwerkelijk meedoen aan die verkiezingen. Daarvoor moet u zich wel voor 17 september registreren. Als dat gebeurt, dan kan er via een briefstembureau op Curaçao, Aruba of Sint Maarten worden gestemd. En dat registreren, daarvoor kunt u naar de website van denhaag.nl. En daar staat een verwijzing naar registreren in het buitenland om mee te doen aan de verkiezingen. Dat is allemaal geregeld via de gemeente denhaag.nl. En dan gaan we nog naar internationaal nieuws, want de president van Venezuela, Nicolás Maduro, die heeft gedreigd 4,5 miljoen militieleden in te zetten als reactie op de dreigementen van Amerika. Dat heeft hij gedaan nadat Washington de beloning voor zijn arrestatie had verhoogd en antidrugsoperaties in het Caribisch gebied was gestart. Volgens Maduro is er sprake van een hernieuwde, extravagante, bizarre en buitennissige dreigementen van Amerika. Wat hem betreft moet het grote deel van de Venezolaanse militaire kracht worden gemobiliseerd om op die manier het land te beschermen. Hij gaf aan dat geweren en raketten voor de boerenmacht het grondgebied, de soevereiniteit en de vrede van Venezuela moeten verdedigen. Hij riep zijn politieke achterban op om verder te gaan met de oprichting van milities, van onder meer boeren en werknemers in alle sectoren om het vaderland te verdedigen. We houden het nieuws voor u in de gaten en dat blijven we doen. Morgen zijn we er weer en ik hoop u ook het allerbeste. Tot ziens.